Sinds enige tijd zijn de daken van Jeruzalem en het gemeentehuis voorzien van zonnepanelen. De 440 panelen zijn verdeeld over de daken van beide gebouwen. Dat is een hele mooie mijlpaal. Daar hebben we wel een tijdje over moeten doen, want het is best een ingewikkelde klus geweest. Maar we zijn blij dat ze er liggen en we zijn ook blij dat ze zelfs nu met deze temperaturen energie voor ons produceren. Ja, en ze liggen er al een tijdje op, hè? Maar het heeft wel wat voeten in de aarde gehad om ze uiteindelijk ook op het dak te krijgen, begreep ik. Ja, het gemeentehuis in Jeruzalem is natuurlijk dat is een heel ingewikkeld gebouw. Met onze zonnepanelenleverancier, die heeft daar een goed plan voor gemaakt. Maar we werden een beetje verrast door overheidsmaatregelen waarin eigenlijk gezegd wordt, zoals jullie het willen doen, dat mag niet meer. Er is een veiligheidsplan voor geschreven. En uiteindelijk hebben we ze succesvol op het dak gekregen, veilig. En nu zijn we blij dat de installatie werkt en voor ons werkt. Ja, het werkt en daarmee geeft de gemeente in ieder geval ook het goede voorbeeld. Nou, als gemeente willen we graag niet alleen tegen onze burgers zeggen dat het belangrijk is, maar zelf daarin inderdaad ook voorbeeld zijn. Nu op het gemeentehuis en op Jeruzalem, we kijken naar andere gemeentelijke accommodaties en ook naar de dorps- en wijkcentra of we daar iets kunnen betekenen. Maar voorbeeld en goed voorbeeld doet ook volgen en dat vinden we heel erg belangrijk. Dat is een flinke uitdaging, hè, maar in het kader van de energietransitie hebben we met de hele wereld een flinke uitdaging. Nederland heeft een uitdaging, onze provincie heeft een uitdaging en Venray heeft dat ook. En we werken stap voor stap op weg naar de klimaatdoelen voor 2030 en 2050 wat dat betreft. En daar kunnen we niet wachten tot we een keer zover zijn of denken het gaat wel goed komen. Onze boodschap is dat de gemeente Venray actief aan de slag wil om die projecten te doen die voor en de burgers en de bedrijven in Venray van belang zijn. Maar samen zullen we het moeten doen. Ja, en zijn er al ook van mensen die hier werken of ambtenaren of al reacties gekomen op de panelen die hier liggen? Nou, laat ik zo, sterker nog, ambtenaren zeggen, dit is goed, we zijn als gemeente goed bezig om voorbeeld te kunnen zijn. Met onze projectcoördinator zijn we ook aan het nadenken of we voor ambtenaren thuis nog iets kunnen doen. Omdat we allemaal voor datzelfde doel staan en daar ook best wel enthousiasme hier in het gemeentehuis voor hebben. Eerst was de vraag waarom wij niet, hè? Nou, dat was vooral ook een technisch vraagstuk. En nu zien we dat mensen daar tevreden en content over zijn, want het past in de lijn zoals we met z'n allen hier in de wereld aan de gang zijn.